De resultaten van de eindexamens van HAVO en VWO zijn niet geweldig. Maar gezien de vele onderbrekingen door het schooljaar heen, zijn ze ook niet slecht. We hadden erger verwacht. Dat zegt Sherida Salman Bergraaf, hoofdinspectie VOS van het ministerie van Onderwijs. Op VWO-niveau hebben 1218 leerlingen deelgenomen aan het examen, waarvan 662 direct zijn geslaagd. Dat is 54%. Op HAVO-niveau waren er 1029 examenkandidaten, waarvan 450 direct zijn geslaagd. Dat is 44%. Het Arthur Hogedoren Atheneum heeft het beste slagingsresultaat, gevolgd door de scholengemeenschap Tamanrejo en daarna het Miranda Lyceum. Vergeleken met vorig jaar hebben de HAVO-scholen betere resultaten geboekt, terwijl op VOEO-niveau minder was. Volgens Salman kan hiervoor geen concrete verklaring worden gegeven, maar de stakingen van de Bond van Leraren zijn zeker van invloed geweest. Vanwege de acties is er 28 dagen geen les gegeven. Er is wel ingehaald, maar het is niet duidelijk hoeveel er is ingelopen. De scholen hebben namelijk niet gewerkt met het inhaalprogramma van het ministerie, maar hebben gekozen voor hun eigen programma, zegt Salman. Ze geeft verder aan dat Suriname weinig effectieve leertijd heeft, waardoor leerkrachten helaas niet het maximale eruit kunnen halen. De eerste resultaten blijven steeds onder de 60%. We willen graag 80% halen, want dat is internationaal de standaard. Na het herexamen stijgt het percentage wel, maar meestal wordt 80% toch niet gehaald. Salman zegt tenslotte dat er meer aandacht moet worden geschonken aan het opstellen van toetsen. Het is namelijk gebleken dat tijdens de examens het werk moet worden gecorrigeerd op fouten. Dat moet eruit, de toetsen moeten vanaf het begin goed zijn.